Zeer onverwacht, want ik zeg altijd, ik doe het niet voor mezelf, ik doe het voor een ander. Ja, het is een mooie dag. Net alleen nog dat we touwwerkje nog een fantastische Koningsdag, maar een Koningsweekend. Maar ja, Joet hebben ik de lintjesregen. Het zoenje van Tinken herkennen, dat doen we even tussen terug, maar dat ken eigenlijk net. Want het is een mensen verzinnen natuurlijk om Tinken. En ja, het is ook nog wat protocolair, dus je moet wel even de goede dingen doen. In de trouwzeel van het stadhuis in Dokkum waren op de speciale Lintjedij 4 inwoners van de gemeente Noord-Oost-Friesland lid van de orde van Oranje Nassau beneemd. Ik wist dat ik hier naar de wethouder moest. Ze zei, wij komen dan straks bij het gemeentehuis. Dan gaan we even een wandeling doen door Dokkum. Hoe het er allemaal uitziet. Nou, maar dacht ze, dan gaan wij weer terug naar Den Haag. Die woont in Monster, vlak bij Den Haag. Nu snap ik het allemaal, waarom iedereen ineens in Dokkum wou zijn. Maar ik had echt niets in de gaten, dus dit is een shock voor mij. Je wordt overvallen en ze zetten jou helemaal in de belangstelling. En dat met een heleboel vrienden, kennissen en ja, fantastisch. U had het niet verwacht toen u vanmorgen hier in het gemeentehuis kwam? Nee, dat had ik zeker niet verwacht. Ze wilden een interview voor RTV NOF over mijn activiteiten ooit voor stadsfeesten en voor dit weekend en ja, enzovoort. Als je sjuggen goed ze hier naar binnen stappen, ze verheert dat ze binnen als ze al hun bekende familie sjuggen. Ja, en dat ik dan, hoe ze vertellen maar wat ze al net uit de voice zet, hè. Ja, dat beroert mij ik. Dat ontroert me zeker, ja. Waarom ontroerde het u zo? Ja, omdat je wordt overvallen. De emoties sjuggen, de trendjes die wipinkt worden. Ja, dat is geweldig om mooi te maken en dat je daar een rol in speelt mooi. Als burgemeester is voor mij een eer.